Stap voor stap bewandel je een weg. Jouw weg. Elke stap die je maakt is een keuze. Je zet je stappen onbewust. Of bewust. Je blijft op je vertrouwde weg als je nog genoeg om handen hebt. Wijkt uit naar het onbekende op zoek naar nieuwe dingen. Of doet een stapje terug omdat je toch nog niet klaar was. Sta zo min mogelijk stil. Het leven gaat snel. Te snel om je veel bezig te houden met anderen. Mensen komen, mensen gaan. Ieder die je tegenkomt geeft je iets mee. Uiteindelijk ben je maar alleen. Zet daarom de stappen die jou gelukkig maken, hoe moeilijk deze soms ook zullen zijn. Loop de route van je dromen. Bepaal zelf welke paden je hiervoor moet begaan. Het leven is een wandeling. Geniet daarvan.